Landgenoten, het bier schuimt en klotst langs de plinten. De hoeveelheid brouwerijen in ons koninkrijk blijft groeien. De consumptie van alcoholvrij en andere bieren dan pils blijft groeien. En ons land is opnieuw de grootste bierexporteur van Europa. Goede en tevredenstemmende berichten, landgenoten, maar bedreigingen zijn er ook voor ons goddelijk gerstenat. De belangrijkste daarvan zijn de stijging van de prijs voor grondstoffen en de dreigende verandering van de accijnswetgeving waarop ons kabinet nog immer broedt. De consument kiest steeds bewuster, zeker daar waar het om bier gaat. Niet gieten, maar genieten is een mantra dat steeds meer bierliefhebbers aanhangen. Minder drinken, maar beter drinken zo u wilt. En als uw bierkoning kan ik dit alleen maar toejuichen. Het leidt er onder andere toe dat Nederland op dit moment bijna 1000 brouwerijen binnen haar landsgrenzen kent. Iets meer dan de helft daarvan heeft weliswaar geen eigen ketels, maar dat weerhoudt hen er niet van om kleurrijk, smaakrijk en verrassend bier op de markt te brengen, de naar smaak en beleving dorstende bierliefhebber daarmee op de wenken bedienend. Naar het zich laat aanzien zal dat dekselse coronavirus nog wel een paar keer de kop opsteken, maar de verwachting is dat dit niet wederom tot lockdowns en ander ongemak zal leiden. Het maakt dat u vrij en onbevangen ruimhartig ook de horeca bezoeken kunt. En onze diepgevoelde wens is dan ook dat u dat doet, waarbij de verleende gastvrijheid u tot voordeel strekt. Onze blijvende bewondering voor horecaondernemers en hun teams, de helden van de loopgraaf, is moeilijk in woorden uit te drukken, maar werkelijk en waarlijk diep gevoeld. Hoewel het woord naar onze mening verboden moet worden, is het een heugelijke vaststelling dat ook in 2021 ruim 1 op de 8 in ons land genuttigde bieren een speciaal bier was. Een gezonde groei van bijna 7%. En ook het alcoholvrije bier blijft zich in toenemende mate in populariteit verheugen. De consumptie hiervan is in de afgelopen 10 jaar met maar liefst 500% toegenomen. Verstandig en smakelijk genieten is nog nooit zo gemakkelijk geweest, landgenoten. Houd vol en gaat zo voort. Hoewel er in 2023 dan eindelijk een werkende statiegeldregeling voor blikjes in werking zal treden, weerhoudt dat creatieve brouwers er niet van ook alcoholvrij bier steeds vaker in blik te verpakken. Strikt genomen dienen wij deze non-alcoholic superb owl een alcoholarm bier te noemen of zoiets dergelijks. Ook een bierkoning dient zich aan de wetten des lands te houden, maar dat doen wij dan slechts grommend. De biersector draagt in schier onvoorstelbare mate bij aan de maatschappij in het algemeen en de lokale maatschappij in het bijzonder. Met meer dan 36.000 ketengerelateerde banen, ruim 1,7 miljard euro aan biergerelateerde overheidsinkomsten en circa 11 miljoen aan sponsoring van lokale en landelijke evenementen, is de biersector onmisbaar te noemen. In dat licht bezien is het onvoorstelbaar dat onze regering nog immer speelt met de gedachte om de accijnswetgeving grondig te herzien, zodanig dat kleine en lokaal gewortelde, meest onafhankelijke brouwerijen er snoeihard door zullen worden getroffen. En daarmee wordt u getroffen, landgenoten, want het soort bier dat u in toenemende mate begeert en verstandig consumeert, bier met kleur, smaak en karakter, dreigt daardoor veel te duur te worden. En daarmee dreigt de bloeiende biersector, die zo onmisbaar is voor de maatschappij, een gevoelige klap te moeten incasseren. Protesteer dus tegen deze onzin, landgenoten. Geniet met mate, maar geniet. Bier is een essentieel onderdeel van de horeca.
die op haar beurt een essentieel onderdeel van de maatschappelijke cultuur is. Brouwen is kunst. Kunst, cultuur en bier maken een integraal en bepalend deel uit van onze traditie en maatschappelijke identiteit. En zijn niet te onderschatten steunpilaren der maatschappij. Al met al zijn wij eerst en vooral positief gestemd. En wij hebben het vaste voornemen zo snel als menselijk mogelijk is te genieten van een verrassend bier dat anders smaakt en ons uitdaagt te ontdekken. En wij wensen u, landgenoten, graag datzelfde toe. Blijf allen genieten. Dare to drink different, zo helpen u de brouwer almachtig.